Vaas. Erhard, Sint-Maniac, Vaas. Van der Linde, Vaas. Van Wissen, Van der Kuil, Bruls, Siedel. Simaniak, Puls, links binnen. Notermans, Simaniak. Seler, Simaniak. Beide zijden dus sterk aanvalsspel. Simaniak, Siedel. Simaniak weer. Simaniak. Staat buitenspel. Dat was tegen de scheidsrechter zoals u zag. Simaniak. Simaniak. Krij. Bouwmeester. Raam. Wilkes. Wedstrijd 10 minuten oud. Dames en heren, Duitsland-Nederland. Stand nog steeds dubbel blank. Wilkes, dat was Kuijs van wie hij de bal kreeg. Gaat Van Wissen. Simaniak. Simaniak. Raam. Langs Kuijs heen, daar is geen houden aan. Wilkes. Gestopte schot van Seler. En dat schot van Raam tegen de paal. Brühl. Duitsers komen iets meer in de aanval. Simaniak. Cor van der Linde. Zijn voorhoede trekt wat terug, de binnenspelers. Simaniak. Seler. Kees Kuijs, Simaniak. Zag u hoe mooi hij die bal binnen zijn speelbereik hield? Van de borst afkomend meteen recht voor de voeten. Doelpunt van Brühl. Van der Linde. En de Duitse verdediging kon wegwerken. Kuijs. Simaniak. Simaniak, Wilkes, Van der Kuil, zijn twee Duitsers zit Vaas in, heeft de bal toch nog vast, Van der Kuil, niet, hoe is het? Krij, Simaniak, Duitsers dringen op, laten we gelijk maken. Juskowiak, Siedel. Wilkes, Van der Linde, gaat allemaal wel erg hoog. U raakt de bal zelfs even kwijt uit uw scherm. Klaasens. Net dan hebt u gezien dat dat paasje terugkwam van Notermans. En dat Notermans dus terugspeelde op zijn eigen doelman. En daardoor dus de bal niet, er ook geen buitenspel kon staan. Hij kreeg dus de bal van een oranje hemd. Simaniak. Wilkes. Wilkes, tussen drie Duitsers in. En dat was met twee benen springen, zoals u duidelijk ziet. Notermans. Van Wissen. Van der Kuil. Wilkes. Van der Kuil. Simaniak, Siedel, Simaniak, Van der Kuil, Van Wissen, Wilkes. Nog een minuut of vijf te spelen, stand 2-0 voor de Duitsers.
Van der Linden. Van Wissen. Van der Linden. 18 minuut had hij met zo'n afstandsschot succes. Simani. Kraai. Bepaald zwak is. Wilkes. We hopen dat er een beetje meer verband in komt in onze ploeg. Van Wissen. Stommenwerk erbij. Jammer dat er niemand bij stond. Gebruik maakte van die fout weer in onze verdediging. En het was gelukkig daar Kees Kuijs die op de doellijn stond en het doelpunt wist te voorkomen. Jammer slecht geplaatst. Buiten Siedel. Vaas. Van der Linden. Zijn aanvallen die zijn steeds gevaarlijk. Door het verrassende element wat in elke van deze Duitse aanvallen bijna... Juskowiak. Schmid. Simaniak. Siedel. Lukas. Toegeven dat die Duitsers een betere ploeg vormen dan ons oranje team vanmiddag. Samen zodat hij het niet meer kan. En er is, zoals u misschien bekend is en afgesproken, dat er de buiten daar van de Duitsers. Van der Kuil lag al, zoals u zag, in volle sprint. Maar Erhard had het. Jak. Simaniak. We komen vrij. In een droompositie op de rand van het doelgebied in staat stelde het vierde doelpunt te scoren. Van Wissen. Simaniak. Juskowiak. Simaniak weer. Wilkes. Wilkes die doet het dan. Peester. Dat was Juskowiak die dat hele handige hakje gaf. Seder. Juskowiak. Seder. Nog steeds Wilkes. Zoekt een opening van Wissen. Wilkes. Net weer iets te kort. Bruls. Ze gaan terug. Wilkes. De Duitse linkshalf die nu die hoekschop neemt met zijn rechterbeen. Weggeschopt, ingeschoten door Schmid. Cor van der Hart. Door Simaniak genomen worden deze hoekschop. U weet, daar kwam zo even het doelpunt uit. Wanneer het nog niet afgelopen is, ja, de scheidsrechter die fluit nu net af. Er wordt niet eens meer afgetrapt en we hebben dus een 7-0.